Wanneer ontmoet je elkaar echt? Het delen van persoonlijke verhalen zorgt voor verbinding waar het in het leven om gaat. In deze overdenking ben ik op bezoek bij Jackie van der Goor, die als schrijver, trainer en onderzoeker werkt aan zin in het alledaagse leven. Met haar ga ik in gesprek over hoe verwondering en echte ontmoetingen ons brengen bij zingeving. Leuk om je weer te zien. En we hebben elkaar gezien bij de workshop De kracht van de verbeelding en verwondering. Daar leerde ik van alles van jou. En een van de zinnen die mij is bijgebleven is geraakt worden door het alledaagse. Zo is het bij mij ook begonnen om me met dit thema bezig te houden. Over het ervaren van zin in je leven. En het gevoel van, ik ben heel hard aan het rennen. Ik ben allemaal dingen aan het doen die van me verwacht worden. Ben ik ook best wel goed in. Ik kan hard rennen, hard werken, vind ik ook nog best wel leuk. Maar als het dan even stil viel, dat ik zelf ook dacht van ja, wie ben ik eigenlijk? Waar gaat mijn leven eigenlijk om? En dat is eigenlijk voor mij een aanleiding geweest om onderzoek te gaan doen naar wat is dat eigenlijk zin en zingeving? Hoe werkt dat? Wat ik heel mooi vond, het is een heel groot begrip, ook als je in de psychologie gaat kijken. Allerlei definities en verschillende invalshoeken, daar werd ik helemaal wazig van. Maar in het onderzoek wat ik zelf heb gedaan, waarin ik mensen heb gevraagd naar betekenisvolle herinneringen uit hun leven, dan zie je dat het in die verhalen eigenlijk de verwondering een hele grote plek inneemt. En het in essentie altijd gaat over de verbinding tussen jezelf en de ander. En dan niet een of andere abstracte, cognitieve, functionele verbinding, maar een heel erg doorleefde en gevoelde verbinding. En die raakte mij persoonlijk ook, omdat ik merkte van ja, die momenten dat ik hard aan het rennen ben en aan het racen, hoe verbonden ben ik dan eigenlijk wel op die momenten? En het antwoord is dus eigenlijk gewoon nee, niet. Nee. Dat vond ik eigenlijk wel mooi, dat in die weerwar van wat er bekend is over zingeving en al die verschillende facetten, wordt nog steeds heel veel onderzoek naar gedaan, dat het in essentie voor mij in ieder geval ook heel simpel neerkomt op één ding. En dat is de kwaliteit van de ontmoeting met de mensen en de wereld om je heen. Het is ook een wereld waarin we leven die steeds sneller gaat, waarin er steeds weer van je wordt gevraagd, waarin we steeds meer doen. Om daar ook bewust bij stil te staan en op gezette momenten op een dag ook te kijken van hé, maar waar heb ik die verbinding ervaren en waar heb ik me ook verwonderd? Want verwondering, daar ging jouw vraag over, heeft heel erg te maken met ontmoeten. En heeft heel erg te maken met vanuit een open, onbevangen houding de wereld om je heen ervaren. In mijn onderzoek heb ik me heel erg laten inspireren door de godsdienstfilosoof Martin Buber, die 2 manieren van verbinden benoemt. En ik hoop dat dat een antwoord op jouw vraag geeft. Mm-hmm. Hij zegt, je kunt je op 2 manieren verhouden tot een ander of het andere. Het ene, dat noemt hij de ik-het ontmoeting. En daarin zie ik eigenlijk de ander, en dat klinkt heel onsympathiek, als een object. Maar dat is eigenlijk een soort functionele ontmoeting. Van ik heb de ander nodig, want ik wil iets. Dus het gaat niet om de ontmoeting zelf, maar het gaat om het resultaat van die ontmoeting. En dat is ook een manier van kijken vanuit wat ik ken of weet. Ik kan naar dit kopje kijken van, oh ja, dat is een kopje. Ik heb het ook gepakt omdat om de functionele reden dat ik thee wil drinken. En ja, dat moet nou helemaal ergens in. Dus ik zie dit kopje puur vanwege de functionaliteit. Dus dat is een hele functionele ontmoeting. Hij noemt dat de ik-het ontmoeting. Maar we hebben ook de ik-jij ontmoeting. En daarin zegt hij, daarin gaat het eigenlijk niet over dat is niet doelmatig. Maar het doel van de ontmoeting zit in de ontmoeting zelf. Dus als ik dan naar dit kopje kijk, dan kijk ik naar het kopje om het te zien zoals het is. En dan ga ik ook andere dingen zien. Dan zie ik ook veel specifieker ik zet hem even neer. Het unieke en eigene van dit kopje. Ik weet niet wat het met jou gebeurt, maar mij gebeurt dat ook onmiddellijk. Waar ik heel gedachteloos dat kopje gepakt heb, ga ik nu zien dat het licht op 1, 2, 3, op 6 plekken daarin schijnt. En dat het op diezelfde plekken ook in de thee weerspiegeld is. Dus ik ga een heel andere relatie aan. In dit geval doe ik het met een kopje thee. Ja. Maar ook dat kan ook met een persoon zijn. Veel meer vanuit de openheid voor wat er is en wat zich aandient. Is dat ook een beetje los uit de kaders dan? Is dat dan de echte ontmoeting? En zonder het kunnen we niet leven. We hebben kopjes nodig, anders kunnen we geen thee drinken. Maar zin en betekenis ervaren we in die ik-jij ontmoeting. Verwondering is
enerzijds een emotie. Hè, we kennen hem vooral, nou, ik neem het kind, wat ineens, het ziet iets en het wordt geraakt. Maar het is ook een mindset. En dat vind ik wel mooi. Een van de bevindingen uit mijn onderzoek is ook juist die mindset. Dus ook een soort keuze om op die manier in het leven te staan. En ervoor te kiezen om kopjes niet alleen maar kopjes te zien, maar ook vanuit die verwondering te blijven kijken naar alles wat zich aandient in je leven. Dus er zit ook iets in van het loslaten van grip en controle. Wil je in verbinding zijn met je omgeving, dan vraagt dat ook een bepaalde onbevangenheid. Want als ik daar heel technisch functioneel instap, in de relatie met mijn omgeving, ja, dan zie ik ook, de vraag is hoe verbonden ben ik dan? Maar zie ik dan ook het unieke en eigene van het moment? Ben ik dan wel echt aanwezig in het moment? En laat ik me daar ook wel door raken? Oké, ik denk dat ik het een beetje begin te begrijpen. Is dat dan net als trainen van spieren? Dus ik moet het gewoon trainen, oefenen? Want het zit niet automatisch in mijn systeemwerk. Weet je, kinderen kunnen dat van nature, maar we leren het niet op school. We leren juist dat functionele, doelmatige is wat ons geleerd wordt. En dit leren we eigenlijk een beetje af. Dus het is eigenlijk een beetje het terughalen van een kwaliteit. En we kennen ook verwondering, die geraaktheid, die verwondering, wel als een emotie. Ik denk dat je dat wel kent, dat je ergens bent. Dat je denkt, wow, of het nieuwe, of er gebeurt onverwacht iets. Maar als je traint, dan train je ook eigenlijk verwondering als mindset. Als ik terug ga naar mijn eigen zoektocht, in die ontdekking, waarin ik dus zelf op gezette momenten heel erg het idee had van ik verlies dat gevoel van zin. Dat inzicht van het gaat erover, sta ik open, word ik geraakt? Dat gaf mij heel veel perspectief. En ook op een hele simpele manier een soort handvat om te kijken van, maar zo breng ik dat. Het is natuurlijk een heel groot begrip. Maar dat is wel de manier om het in je dagelijks leven terug te brengen. Dus aan het eind van de dag denk ik ook heel vaak van, goh, heeft iets mij vandaag geraakt? En wat is dat dan eigenlijk? En als ik daar niet op kan komen, dan word ik eigenlijk een beetje verdrietig. Er wordt wel gezegd, een dag niet gelachen is een dag niet geleefd. Maar een dag waarin ik niet geraakt ben door iets, en dat hoeft niet te betekenen dat ik tranen met tuiten huil of weet ik veel wat, maar gewoon in het eenvoudige, waarin ik me nergens over verwonderd heb, betekent ook een dag waarin ik wellicht ook gewoon heel weinig zin heb ervaren. Nice mustache. Six, five. Zes, vijf. Wat ik zo mooi vind dus van in die hele zoektocht, niet alleen wetenschappelijk, maar ook persoonlijk, van wat is dan zin en hoe werkt dat? Dat het in essentie allemaal voortkomt uit die ontmoeting. En dat vind ik vind dat ook heel mooi dat het daardoor heel eenvoudig wordt. En voor mij is dat ook een soort continue, een soort geheime missie geworden om te kijken hoe kan ik dat doen? En hoe kan ik in mijn leven, wat ook
ergens een hele functionele, doelmatige kant heeft, altijd kijken naar waar is die ontmoeting dan in mogelijk. Ja, vraagt dat dus ook om een soort van bewust mee bezig zijn? De magie zit hem in het ontmoeten. Dus zit hem in, als we dat even loslaten en de ander echt even kunnen zien. Op een gegeven moment was ik bij mijn moeder geweest, die heeft dementie. Op zich is ze nog erg oké, maar dat had me wel geraakt. En ik stap zo'n trein in en dan zit je ook heel anoniem in zo'n trein. En er ging een vrouw tegenover mij zitten. Een oudere vrouw. En eigenlijk deed ze niks, maar ze ging tegenover me zitten en ze keek me aan en ze zei: "Goedemiddag." En ik krijg er weer kippenvel van. Ik denk, het begon alleen al met haar, met dat ene woord. Goedemiddag. Nee, ik moet denken, ik heb 1 klant in mijn atelier en die komt regelmatig voor kledingreparatiewerk. Voordat ik iets ga doen, wil ze eerst dat ik oogcontact maak. Dat dwingt ze bijna af. Maar daardoor ontmoet ik haar wel. Ja. Daardoor vergeet ik het ook niet. Vergeet ik haar eigenlijk nooit meer. Ja. En wat gebeurt er dan? Nou, ik voel me dan wel gezien. Ja, en dat is ook wel mooi in je voorbeeld, dat je kunt het niet afdwingen. Het feit dat er contact is, wil nog niet zeggen dat het een betekenisvolle ontmoeting is. En het gaat over, heb ik contact voorbij het functionele en zie ik de ander in zijn hele zijn, zijn of haar hele zijn, en unieke eigenheid. Ja, wat is je hele zijn? Ja, I don't know. Dus dat is heel abstract, maar het is wel een soort intentie om voorbij het functionele te kijken. Dus deze klant van jou kijkt voorbij de klant-reparateur uit en zegt: "Hé, maar ik zie ook Christa." Ja. En die vrouw in de trein, wij zijn mede, in het functionele ben ik een passagier en zij ook. Maar in dat ene woord, en weet je, dat is bijna ook niet uit te leggen, maar het heeft ook te maken met de intentie waarmee ze het deed. Was het meer dan een formele begroeting? Goedemiddag. Maar voelde ik me gezien en uitgenodigd. Dus het zit hem ook heel erg in de intentie. En we hadden het over verwondering als mindset. Dat heeft dus te maken met de keuze om je open te stellen voor de ander. I'm keeping my eyes on you. Oh. Hello. Verwondering is een emotie waar je ergens zegt: ja, ik weet het niet helemaal, ik ken het niet helemaal, maar ik voel wel dat het iets goeds is. Dus het is een soort ja zeggen tegen iets zonder het helemaal te kennen. En dat zit ook in het werken met verhalen. Dat ook al vertelt iemand haperend of maakt hij zijn zinnen niet af, het is precies perfect zoals het is, omdat het precies zoals het verteld wordt laat zien wie die ander is en hoe die het beleeft. Dus het is eigenlijk ook heel erg weer vanuit het ontmoeten kijken en vanuit het je moet niks behalve zien wat vertelt iemand en hoe wordt dat verteld? Ik heb jou ooit volgens mij horen zeggen, of ik heb het gelezen, poëtisch luisteren. Ja. Vond ik zo'n mooie uitdrukking. Ja, en verwondering is eigenlijk ook poëtisch kijken. Zoals je in een museum ook rondloopt en naar voorwerpen kijkt, dan ga je ook niet zitten kijken van, ik had het blauw wel door dat groen vervangen. Dus dat is ook het op zoek naar de diepere betekenis achter dingen. En je laten raken door wat er en openstaan voor wat zich aandient en wat daarin gebeurt. Betekent ook dat ik mezelf niet zo met mezelf bezig moet zijn als ik echt luister, als ik jou wil ontmoeten. Ja. En we kunnen ook niet de hele dag in die stand staan, maar het is wel, dat is wel waar het gebeurt. Die verwonderstand, die stand van nou even hier alles uitzetten en gewoon gaan kijken van wat gebeurt er. En dat kan iets zijn wat je ziet, maar dat kan ook op die manier luisteren naar de ander of de ander op die manier zien. Voor mij een hele nieuwe manier van luisteren. Ja. Het is echt iets wat ik niet zo vaak doe en wat ik ook niet zo zie gebeuren om me heen, als ik heel eerlijk ben. Het is heel, dus, als ik vraag hoe gaat het, dan krijg ik heel vaak of een lijst met klachten. Of goed. Hoe begin ik? Hoe begin ik dat iemand, hoe nodig ik iemand uit
Ja. om zijn verhaal te vertellen. Ja, en dat is ook heel simpel. Zeg vertel eens. Dus als iemand zegt, het gaat goed, dan zeg vertel eens. En dan gewoon kijken wat er gebeurt. Weet je? Dus het is ook vaak... Want de valkuil is dat we het in abstracties... Ja, het gaat wel goed, want dit en dit. Dan gaan we helemaal in het rationaliseren. Maar juist de magie van gewoon zeg vertel eens. Het zijn 3 woorden. En dan loslaten en kijken wat er gebeurt. De verbinding en de ontmoeting ontstaat... als ik jou kan zien in jouw unieke werkelijkheid en wereld... en daar zijn verhalen een fantastisch mooie manier voor... dat me kan raken en dat ik tegelijkertijd ook gegrond blijf in wie ik ben. Dus het is het verschil en de overeenkomst. Dat is mooi. Ja. Want die voel ik dus blijkbaar al voldoende dat ik hem niet noem. Want ik voel hem dat ik heel erg bij jou kan zijn... omdat ik die verbinding met mezelf ook voel. Ja.